In deze video leg ik uit hoe je met de cilindersensor SDBT MSX installatieruimte kan besparen bij compacte cilinders. Bij compacte cilinders met korte slaglengtes kan het probleem ontstaan dat de sensorbehuizing uitsteekt. Dat komt doordat het detectiepunt zich aan de rand van de sensorbehuizing bevindt. De nieuwe SDBT MSX sensor heeft als voordeel dat het detectiebereik 20 mm is. Middels de programmeertoets kan het schakelpunt digitaal vastgelegd worden. Ik ga je laten zien hoe je met deze functie ruimte bespaart. Monteer de cilindersensor dusdanig dat de sensormarkering van de SDBT MSX binnen de behuizing van de cilinder valt. Sluit de sensor aan op de besturing en bedien de programmeertoets 3 keer om toegang te krijgen tot de menuinstellingen. De groene en gele leds gaan knipperen. Vervolgens bedien ik de toets 1 keer om het schakelpunt te kunnen instellen. Een gele led knippert om de 2 seconden en de groene led is constant aan. Ik bedien de toets nogmaals en wacht 3 seconden. Het schakelpunt is nu geprogrammeerd. Wil je weten wat deze sensor nog meer kan? Bekijk dan ook mijn andere video's.